Slopende weken voor personeel van verpleeghuizen. Het is vrijdag 3 april. Dit is Zeeland Nu. Zorgen om vele coronabesmettingen. Minicampings willen ook steun uit Den Haag. En vluchtelingen extra kwetsbaar. Dag dames en heren. Personeel van verpleeghuizen lopen na 3 weken corona inmiddels op hun tandvlees. Het zijn voor hen zware tijden. Door al het bezoek te weren wordt geprobeerd het coronavirus buiten de deur te houden. Maar toch zijn er in meerdere verpleeghuizen al besmettingen. Ik denk dat we er alles aan doen om het zo behapbaar mogelijk te maken. En natuurlijk, als we in het zogenaamde zwarte scenario terecht gaan komen, dan zal dat echt heel zwaar en heel lastig zijn. Garanties zijn er niet. Maar ik vind wel dat we met elkaar er alles aan doen om het zo goed mogelijk te laten verlopen. Verpleeghuizen en ouderenzorglocaties zijn zoveel mogelijk afgesloten. Maar ondanks de maatregelen verwachten zorglocaties nog een toename aan het aantal patiënten. Op zo'n 6 locaties in Zeeland zijn inmiddels zo'n 35 bewoners in totaal besmet met het coronavirus. Er zijn ook de afgelopen dagen weer een aantal besmettingen bijgenomen. En dat kan ook, want het is een behoorlijk lange incubatietijd. Dus dat kan ook zijn dat de besmetting al heeft plaatsgevonden voordat de maatregelen zijn getroffen. Her en der besmettingen dus. Over welke locaties het precies gaat, willen ze niet zeggen. Volgens de zorgorganisaties is dat vanwege privacyoverwegingen en om onrust te voorkomen. In de afgelopen 24 uur zijn er in Zeeland 21 nieuwe besmettingen met het coronavirus bijgekomen. En daarmee telt onze provincie nu in totaal 245 bevestigde gevallen. Ook zijn er opnieuw 3 mensen overleden, wat het totaal aantal Zeeuwse coronadoden op 23 brengt. En dit is trouwens de laatste update van de Zeeuwse GGD. Omdat niet iedereen meer wordt getest, is het ook voor de GGD inmiddels onduidelijk of haar cijfers nog kloppen. En minicampings willen geld van het Rijk vanwege de coronacrisis. Nu vallen ze nog buiten de hulpregelingen. De Stichting Vrije Recreatie heeft een Zeeuwse camping-eigenaar gevraagd om het voortouw te nemen en in Den Haag om steun te vragen. En als dat lukt, kunnen andere minicampings zich daarbij aansluiten. Wel al goed nieuws voor andere toeristische bedrijven in Zeeland. Want er is een voucherregeling in het leven geroepen. Bij dit systeem krijgen toeristen een tegoedbon waardoor hun uitgestelde vakantie op een later moment alsnog doorgaat. Wanneer toeristen hun vooruitbetaalde vakantie moet worden terugbetaald, dan komen nu veel hotels en campings, vakantieparken meteen in de problemen. Uit onderzoek blijkt dat het omzetverlies voor de toeristische sector in Zeeland al 220 miljoen euro bedraagt. Ze waren er al helemaal klaar voor om aan de slag te gaan in een nieuwe hotelrestaurant in Zierikzee. Maar Fred, Erna en Kelvin Kramer kunnen er eventjes helemaal niks mee. Tot en met eind april blijft alle horeca verplicht gesloten. En dat is een grote domper. Fred en Erna Kramer zijn sinds 1 april, samen met Freds zoon Kelvin, de trotse eigenaar van hotelrestaurant De Hector in Zierikzee. Maar open kunnen ze voorlopig niet. Ja, dat is heel gek. Maar ja, heel de wereld is gek momenteel. Niemand weet wat er gebeurt. Wat er vandaag beslist wordt is morgen weer anders. Dus voor ons is dit heel raar. Het drietal heeft naast het restaurant ook nog 13 hotelkamers. Maar ook die bedden blijven voorlopig leeg. Om, als ze open mogen, toch een goede start te kunnen maken, hebben ze een afspraak gemaakt met de huurbaas. We zouden 1 april zou het overnemen, maar we hebben de overname gelukkig kunnen verschuiven naar 1 mei. Of misschien later, als het door de regering beslist wordt om later open te gaan. Nieuwe menukaart, reparaties. Net zoals de rest van Nederland thuis zitten. En af en toe een beetje klussen hier, een beetje opruimen. Alles een beetje nakijken. Leveranciers bellen, contacten. Alles wat je doet voordat je open gaat. Alleen we hebben nu een maand extra de tijd. Ja, dat is wel apart. Ze twijfelen er zelfs aan of de horeca volgende maand wel weer open mag. Voorlopig blijft de deur op slot in afwachting van betere tijden. Ja, in afwachting van betere tijden. Martijn van der Werf is aangeschoven. Martijn, gelukkig zijn er in deze tijd toch ook wel wat lichtpuntjes. Zeker. Zo kreeg het personeel van het ADRZ in Goes vandaag wel een heel bijzondere tractatie. Een Moluks gezin uit Oost-Soerburg heeft de afgelopen dagen eigenlijk continu in de keuken gestaan om Molukse hapjes voor ze te maken. En vandaag was de overhandiging. Oh, en netjes per stuk verpakt. Aan de hygiëne was dus ook gedacht. Ze kregen maandag het idee om iets te gaan doen voor al dat zorgpersoneel. We hebben de beelden allemaal gezien. Ze lopen natuurlijk de poten van onder hun lijf om alles te kunnen bolwerken.
Dus ja, dan zijn Molukse hapjes natuurlijk wel zo lekker. En ja, ik krijg er ook wel trek van. En er zijn weer nieuwe droombeelden, hè? Klopt, afgelopen dinsdag hebben we er al een voorproefje van gezien. Hè, van die drone die over de provincie vloog om allerlei hartverwarmende boodschappen te filmen. Van Zeeuwen aan andere Zeeuwen. En vandaag aflevering 2. Ah, lieve Sarah, we love Zeker. you. Mooi, hè? Tot slot nog een verzoek of eigenlijk een dringend beroep vanuit de veiligheidsregio aan alle Zeeuwen. Het wordt van het weekend natuurlijk prachtig mooi weer. Heel mooi weer. De zon gaat schijnen. De verleiding is groot om naar het bos of naar het strand te gaan. De veiligheidsregio zegt, doe dat vooral niet. Blijf thuis, ga in je eigen tuin zitten of op je eigen balkon om daar te genieten van de zon. Toch ook nog een klein compliment. Google heeft allerlei data verzameld en daaruit blijkt dat de Zeeuwse winkelstraten, dat het daar met 70% de drukte is afgenomen door de coronamaatregelen. En de drukte op de stranden, de bossen en de parken is met 50% verminderd. Dus toch een stickertje op het schrift van alle Zeeuwen. Big Brother is watching you. Martijn, dank je wel. De Noord-Hollandse gedeputeerde Jack van der Hoek wordt de nieuwe burgemeester van Schouwen-Duiveland. Hij is door de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland voorgedragen. Als opvolger van burgemeester Rabelink, die na 11 jaar met pensioen gaat. Jack van der Hoek is van D66 en is geboren en getogen in Den Haag. Voordat hij gedeputeerde werd, was hij 6 jaar wethouder in de gemeente Uitgeest, waar hij nog steeds woont. En daarvoor heeft hij gewerkt voor de gemeente Haarlem, de gemeente Purmerend, het Amsterdamse Historisch Museum en de Nederlandse Veiligheidsdienst. De provincie Brabant kan niet zomaar Zeeuwse boerenbedrijven opkopen om haar eigen stikstofuitstoot te compenseren. Dat zegt minister van Landbouw Carola Schouten. De provincie Brabant is van plan een logistiek park aan te leggen en moet voor 12 mei met een oplossing komen voor de extra stikstof die door dat park uitgestoten wordt. Brabant had daarom zijn oog laten vallen onder meer op een boerenbedrijf in Kerkwerven. Maar dit externe salderen mag nog helemaal niet. Daarover moeten provincies en het kabinet eerst nog met elkaar overleggen. En Schouten vindt het daarom niet chic wat Brabant heeft gedaan. Agressieve verkopers aan de deur met een superaanbieding, een mailtje waarin het lijkt alsof je de hoofdprijs hebt gewonnen. Sommige mensen zijn extra kwetsbaar voor dit soort praktijken. Naast de bekende groepen ouderen zijn dat ook vluchtelingen, zoals Maeda Kanzani uit Vogelwaarde. Maida is als vluchteling naar Zeeland gekomen en woont hier inmiddels 6 jaar. Eind december kreeg ze een verdacht telefoontje van een energieleverancier. Diegene zei dat hij ons gaat helpen, we krijgen een korting. Ik was een beetje verbaasd, ik geloofde dat niet, maar voor mij is gewoon een verhaal. Ja, toen was het, zeg maar ja, geef maar je bankrekeningnummer. Dit is belangrijk voor de korting. En zo is het gegaan. Voordat Maida het wist, had ze een contract afgesloten bij een energiemaatschappij, wat ze helemaal niet wilde. Die vrouw zegt, jullie zijn al sinds een maand klanten bij ons en uw bedenktijd is al voorbij. U had 14 dagen. Ik zei, welke 14 dagen? Ja, ik heb geen enkel idee wat hier gebeurt nu. We waren vast bij hen, volgens haar, 5 jaar vast bij hen. En ja, als we wilden opzeggen, moesten we €250 boete betalen. Ik was heel erg kapot, heel erg boos. Ik zei, ik wil een opname horen. Waar is jullie bewijs dat wij een contract aangesloten hebben bij jullie? De opnames waren er niet, waardoor er geen bewijs was dat het gezin een 5-jarig abonnement had afgesloten. Met behulp van het juridisch loket wist Maida van het contract af te komen, zonder extra kosten te betalen. Maar ze let sindsdien wel beter op. Hallo met Maida. Ik lees alles 2 of 3 keer hoor, voordat ik iets bevestig. Maar nooit ja zeggen in een telefonisch gesprek. Echt heel voorzichtig zijn. Want als je ja zegt, kan het tegen je worden gebruikt. Veel vluchtelingen doen dit gemakkelijker, omdat deze nieuwe Zeeuwen nog slechte taal beheersen. Als ik met iemand in gesprek ga en ze begrijpen het niet, dan is het altijd ja, ja. En dan zeg ik, begrijp je het echt wel? Ja hoor, ja. Dan zeg ik, kan je herhalen wat ik net gezegd heb? Oh nee, dat kan ik niet. Dus het is gewoon ja en dan ben je er vanaf. Maar hun hebben dan geen idee wat de consequenties van hun ja-antwoord zijn. Lezen is ook een struikelpunt, merkt Dingemanse tijdens het spreekuur.
Zo, jullie komen op de spreker. Ja. Waarover hebben jullie vragen? Ja, papieren, maar ik snap het niet formaat. Heb je zelf al gekeken waar de brief over gaat? Ja, maar ik snap het niet. Helemaal niet. Nee? Ik denk dat we zeker iedere maand toch wel een stuk of 3 van dat soort mensen binnen hebben lopen. Ja. Het gebeurt te vaak naar mijn mening. Dus ik denk dat er soms wel oprecht misbruik wordt gemaakt van de kwetsbaarheid. Ja, denk ik wel. De meldingen komen vaak te laat binnen als de bedenktijd al verstreken is. Hun hebben wel vaak het idee van zolang ik het negeer, dan komt het waarschijnlijk niet terug. En dan ben ik er vanaf. In Nederland gaat het helaas niet zo. Misschien in Syrië en Eritrea wel. Dus ja, ze zijn gewoon te laat. En dan wachten ze heel erg lang. En dan kunnen wij vaak ook niks meer. Het advies is dus om zo snel mogelijk om hulp te vragen. Om dit soort scenario's te voorkomen. De zon scheen vandaag uitbundig en de temperatuur liep in de dubbele cijfers. En het wordt alleen maar mooier. Zondag tegen de 20 graden. Maar de oproep is dus, trek er niet op uit, blijf thuis. Begin maart overleed de 81-jarige veearts Paul van de Vijver uit IJsendijke. Zondag zenden we De Paardenmeesters van IJsendijke uit. Een documentaire uit 2003, waarin de familie van de Vijver en hun liefde voor het trekpaard centraal staat. Grote uitzondering. Hij werkt dus nog met paarden, met trekpaarden. En hij doet dat met hart en ziel. En hij doet dat op een hele fijne, natuurlijke manier. Het paard moet eruit normaal gesproken 20 kunnen worden. Vind je niet? Vind ik absoluut. wel. En zonder pijn, hè? Ja. En zonder probleem. Ja. Als hij 20 is, ik denk altijd nog met plezier dan jij. Ja. Nee, Ja. dat is toch prachtig. Tot zover. Graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu en dan ook het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.